Het water bij de Diezenbrug in Den Bosch. Woensdagochtend werd daar het stoffelijk overschot van een 51-jarige Bosnaar uit het water gehaald. De man had vermoedelijk de avond daarvoor langs de waterkant een hartaanval gekregen en was hierbij in het water gevallen. Woensdagochtend rond 8:45 zag een vrouw die over de Diezenbrug wandelde iets in het water drijven en alarmeerde de politie. Met behulp van de brandweer werd het lichaam rond 10:30 uit het water getild en onder een zwart laken afgevoerd. De berging van het lijk trok flink wat bekijks vanaf de Diezenbrug en vanaf de buitenhaven. De draaibrug aan de oliemolensingel werd tijdelijk afgesloten voor auto's en ook het scheepvaartverkeer werd enige tijd stilgelegd.